Hallo kerstman, niet tegen. Ik ben Mark en ik ben vandaag weer met de architect. Zoals jullie kunnen zien, ik ben hier nog steeds en ik ga gewoon deze aflevering, deze gevangenis helemaal verkopen. Als het goed is, kan ik dat? Ik weet het niet zeker. Kijken. Ja, ik kan hem verkopen voor 2,8 miljoen. Dat zal wel een goed stad, of een goede stad moeten zijn. Dus ik ga eerst even in de tussentijd even denken. Ga ik waarschijnlijk eerst eventjes op Steam deze. Nee, dat doe ik wel na de aflevering, denk ik. Want deze hebben we hier toch nog opgeslagen. Oh, gaat hij gelijk uit de zee. Dat maakt het niet uit. Behalve, we gaan dus nu gewoon deze gevangenis verkopen en gewoon met een nieuwe gevangenis beginnen. Want ik kan op een of andere manier niet de hele tijd mijn ontsnappingspoging laden op een of andere manier. Ik zou geen idee hebben waarom dat zo is. Maar dat maakt het op zich niet uit. We gaan dus nu in ieder geval deze gevangenis verkopen. Zodat ik in ieder geval een nieuwe gevangenis kan maken. Ik weet eigenlijk niet precies wat ik wil gaan hebben. Sowieso nog geen directeurmodus. De geslacht van de gevangenen. Ik denk dat het ook wel eens een keer leuker zal lijken als we een keer een vrouwelijke gevangenis gaan maken. Dus dat het toch wel even wat anders is dan de mannelijke gevangenis. Wat we ja, met deze gevangenis hierachter nog bezig waren. Maar nu de gevangenisdirecteur. De lobbyist. Even zien. Wat daar. Ja, half 40 kans op Story Science of van een. Oké. Pakken we hebben. Periwinkel denk ik niet. Verlaag de temperatuur in de gevangenis zodat je minder snel naar beneden schoppen. Ja, we gaan gewoon op deze. Daar krijgen we wel meer geld voor. Ik doe niet in nevelige huls, vind ik. Bonkerwekerij hoeft ook niet voor mij. Voorwaarden voor game over vind ik ook niet echt nodig. We hebben dus wel een hele grote voorsprong met geld. Bendes gebeurt tenminste. Weer een temperatuur. Boete. Personeel. Escape plans. Ja, lijkt me ook wel handig. Ik denk dat we gewoon voor D5 gaan, zodat het toch wel ietsjes spannender is, vind ik. En ik denk dat dat zo goed is, lijkt mij. Laten we dus deze. Deze kunnen we wel even gaan in het midden zetten. Of zullen we die gewoon gelijk naar grond zetten? We hoeven niet de hele tijd land te kopen en zo, dat soort dingen. Oké, okay, let's go, spelen! Oké, okay, gaat hij natuurlijk al wel even laden. En we hebben het geld! Top! Oké, okay, dan moeten we dus echt gewoon weer helemaal van stadsvaren beginnen. Dat maakt op zich niet uit. Ik ga dus gewoon nu beginnen met de. Ja, de blauwdrukken, laat ik maar zeggen. Om eventjes een beetje te zien wat ik eigenlijk allemaal. Ja, wat het beste is. Eerst ga ik die leveringen en zo, die ga ik echt anders neerzetten. Leveringen en afval. Omdat we anders daar ook allemaal weer problemen mee krijgen. Daar heb ik niet echt zin in, namelijk. Gewoon 25 bij 25 voor de leveringen. En de afval, die zit er gewoon naast. Lijkt me wel handig. Gewoon 25 bij 25. Hoppakee. Zal er wel eens. Ah nee, dat is nog eventjes eentje lager. Wat is nou leveringen? Wat is nou dat andere? Oké, dat is het hier. Even goed zien. Zo. Oké, hebben we dat in ieder geval. Dus dan moeten we even ergens een ingang gaan maken. Ik zit er nou over na te denken om eens een keer met van die bredere deuren te gaan. Niet van die kleine gevangenisdeurtjes, maar dan gewoon van die 2x2. Er is ook wat gebeuren. Lijkt me ook wel eens een keer interessant. Ik ga wel een beetje voor hetzelfde concept. Lijkt me wel een leuk idee. Okay, eentje mag wel. Minder. Nee, ik doe gewoon zo. Het ziet er toch wel vierkantig uit, dus dat is beter. Oké, een tijdelijke cel. We gaan dus deze gevangenis ook een beetje laten kijken hoeveel gevangenen erin kunnen. Dus echt hoeveel gevangenen we eigenlijk nodig hebben. Dus we gaan gewoon eerst even zien hoe ik dat allemaal ga doen. Nou, hier kom je dus binnen. Dus eerst lijkt me het verstandig als we hier ergens een receptie hebben. Misschien een receptie gewoon aan de andere kant. Hier dan een extra deurtje. Zodat het toch wel even wat anders is. Dus hier hebben we dan de receptie, denk ik. Dus zien 11 bij 11 lijkt me wel verstandig. En dan hierheen.
zo. Dan ga ik ook even gelijk de kantoor hier neerzetten. Dat was een 4x4 gebeuren, toch? Oh, dat komt dan goed uit. Als ik dat dan zo groot heb, dan hebben ze wel goede kantoren, lijkt mij. Dus 6x6. Oké, dan hebben we er dus 4. En hoeveel hebben we eigenlijk in totaal nodig? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 hebben we er maar nodig. Als ik het hier goed tel. Ja. Oké, dan weten we dat ook gelijk weer. Dan hoeven we maar 6 kantoren neer te zetten. Dus dan hoeven we eigenlijk hier nog maar eentje. En dan precies aan de andere kant ook eentje. Een beetje symmetrie en alles. Vind ik toch wel wat fijner om te hebben. Dan zit ik even te denken. Deze receptie mag dan wel ietsjes langer, zodat de gang een beetje goed hier langs heen loopt. 3. Ja, het was ietsjes langer. Niet veel, maar ietsjes. Ja, zo. Zo hebben we hier nog een beetje de gang eromheen. Dat is wel verstandig natuurlijk. Met de kantoren en alles. Gewoon een beetje bij het begin. Gaan we hier natuurlijk verder en dan hebben we natuurlijk een tijdelijke cel nodig. Oh ja, de subsidie kan ik ook wel even gelijk activeren voordat ik met de andere dingen ga doen. Basisdetentieruimte. Oké, lees de brief. Wissen, maakt op zich niet uit. Nou ja, ik heb nog een subsidie, dus dan gelijk de administratie leggen we erbij doen. Oké, dan hebben we gelijk nog een beetje geld erbij. Maar dan weten we ook een beetje meer wat we eigenlijk allemaal nodig hebben. Dus we hebben een tijdelijke cel nodig, een douche, luchtplaats, keuken, kantine en een aantal bewakers en koks. Oké. Eens even zien. Ik denk dat misschien hier de tijdelijke cel komt. Met hier een gangetje ertussen door om ja, nog een klein gangetje te hebben. Mocht het nodig zijn? Nee, dat houdt wel dicht, maar dan gewoon hier nog een extra klein gangetje als je bijvoorbeeld van de tijdelijke cel naar de kantine wilt toe gaan. Maak ik dit ook wel gewoon even zo open? Nee. Er moeten dan natuurlijk deuren worden, omdat hier dan de keuken komt te zitten. Dus hier komt dan deuren voor de kantine gebeuren. Oh. Zoiets. Dus dan heb je hier de kantine, de keuken. De keuken is op zich best wel groot. Nou, dan kunnen we het wel even wat aanpassen, lijkt mij. Maak ik deze gang gewoon zo rechtdoor. Hebben we hier de tijdelijke douche. Hier de keuken. Lijkt me wel verstandig. En hier natuurlijk ook nog een deur. En hier twee van die gebeuren, deuren, wat dan ook. Mogen hier natuurlijk ook wel deuren zijn. Ja, nee, dit is de kantine, dus dat is eigenlijk helemaal niet nodig. Ik kan wel eigenlijk doen, is echt vaag. Dus dit wel gewoon een kantine, maar dan komen hier natuurlijk wel de taaldetectoren te zitten. Om natuurlijk de boel een beetje in de gaten te houden, mochten ze wat meenemen. Komt hier de gang weer. Een beetje in het midden van het punt. Maar ja, dan kunnen ze beter die receptie hier dan ook neerzetten. En natuurlijk hier de deurtjes ook. Nou, de keuken heeft al niet zoveel ingangen nodig, vind ik. Die heeft maar eentje nodig. Oké, dan hebben we nog een luchtplaats nodig ergens. Dus ik denk dat ik die een beetje dichtbij de... gewoon hier gaan doen, denk ik. Van zo. Zoiets dat daar de luchtplaats komt. Dus de luchtplaats. Nou, dat is wel duidelijk, de kantine zo. Dit wordt dan de douche. En dan dit gewoon thee. Oh, dat is wel een hele lange thee. Zo. Oké, dan weten we gewoon een beetje wat is.
En dan ga ik ook gelijk alvast even een opslag hier neerplaatsen, lijkt mij. Gewoon hiernaast. Want daar hebben we meestal ook nog wat problemen mee. Hier gewoon een deur, hierheen. Ja, en hier dan moeten we natuurlijk ook wel gewoon even deurtjes komen. Dat is wel weer gewoon symmetrisch, vind ik. Kijk, dus dan hebben we dan een beetje de basis gebeuren. Hebben we tenminste. Dus ik denk dat we dat nu op zich wel kunnen bouwen. En dat we dan hier gewoon nog een extra gevangenisdeur erbij zetten ofzo. Lijkt mij. Oké. Dat mag gebouwd worden. En dan mag hier dit gebouwd worden. Pak ik gelijk alvast van. Oh, van die grote gevangenisdeuren natuurlijk. Oké, let's go. Kunnen ze dat nu gelijk even gaan doen? Want ja, het is wel het fijnste als we hier de levering en zo hebben. Dan hoeven ze natuurlijk ook niet zo ver te rijden. Ik heb dan gelijk wel even wat meer van die bouwvakken zijn. Zo, er komen gelijk al deze wat dingen bij. Twee bewakers en twee koks. Ook al is de gevangenisdirecteur. Tenminste, dat alvast gehad. Oké, ze zijn nu lekker even bezig met bouwen. En ik zit er ook een beetje over na te denken om misschien gewoon de gevangenis dan ook wel een beetje een mooi vloertje te geven. Zodat het wel wat mooier eruit ziet. Net zoals een beetje wat ze op zich bij de vorige gevangenis deden, maar niet overal. Want sommige dingen kosten gewoon behoorlijk wat. Dus ja, ik zit te twijfelen. Zal ik dat doen of wel of niet? Lijkt wel mooier en dat geeft dan wel wat meer waarde aan de gevangenis. Eigenlijk zou ik het wel moeten doen. Ja, doe ik dat gewoon. Nou, nu ga ik gewoon even ze laten bouwen, want dat duurt altijd nog wel eventjes. Ik sla natuurlijk ook altijd wel stukjes over, maar dat maakt het zich helemaal niet uit. Ik ga nu gelijk, wanneer ze dat doen, even kijken. De dag gewoon ze er eventjes regelen. Oké, de slaaptijd lijkt me wel genoeg. Dan mogen ze als eerst 2 uurtjes douchen. Daarna gelijk even een beetje. Nou, zo lang lijkt het me ook natuurlijk niet nodig. Dan hier. Ja, gewoon 3 uurtjes eten, 3 uurtjes vrije tijd. Daarna mogen jullie luchten. Daarna nog eventjes 3 uurtjes vrije tijd. En daarna eten nog even 2 uurtjes. Nee, dan doe ik dat. De vrije tijd doe ik dan zo. En dan zo. Zodat ze de vrije tijd en het eten dan gewoon genoeg hebben. En dan douchen dan alleen in de ochtend. Maar dat maakt niet uit. En ondertussen hebben ze dat ook allemaal even gemaakt. Ik ga dus even kijken. Wat lijkt me een verstandig plekje voor de stroomvoorziening en zo. Misschien gewoon hier zo'n hokje maken, lijkt mij. Ik ga gelijk wel eventjes bij maken. Gewoon een hokje met de stroom en voorzieningen en zo. Lijkt me wel even verstandig op dat data hebben. En dan kunnen we dat hok ook wel gewoon even, mocht het nodig zijn, uitbreiden. Eventueel. Oké, dan ga ik nu even de kamers alvast neerleggen. Oh nee, dat is niet de luchtplaats, dat is dit. Keuken komt hier. Komt hier. Even lange stof met van kantoortjes. De tijdelijke cel komt hier. De receptie hier. Oh. En waar is de opslag? Hier. Oké, dit maak ik dan gelijk even met veilige omheiningen, zodat ze in ieder geval niet eroverheen kunnen klimmen. Ah, het voelt gewoon goed als dit gewoon zo smooth loopt. Het voelt gewoon fijn.
een aantal van die deurtjes. Oké, twee van die personeelsdeuren daar. Maar ja, moet dan natuurlijk ook wel een beetje temperatuur hebben in sommige ruimtes, zoals de kantine. Douche lijkt me niet. Stroomruimte hoeft ook niet, de opslag niet. De kantoren wel. Receptie mag wel al twee radiatoren hebben. Dan de tijdelijke cel lijkt me ook wel verstandig. Oké, ook gelijk barbed wire eroverheen gooien. Dan gaan we hier gelijk even gras planten. Blauw druk gelijk even weg. Oké, we hebben tenminste alvast een krachtcentrale met een waterbom. Ik zet hem natuurlijk wel even apart. Zorg dat het op staat. Deze lopen gewoon hier door het midden weer heen. Natuurlijk ook wel even eentje hierheen. Deze heeft dan eigenlijk gewoon een gigantische stroomcircuit. Daar komt de jager. Okay, hier mag dat wel even. Eén, hier één. Hier eventueel één. Zet ik hier ook gewoon de afwas- en stroomleiding neer. Want mocht het zo zijn dat ze daar van die metaaldetectors neerzetten, dan lijkt me dat natuurlijk wel verstandig. Oké, gelijk even water natuurlijk. Die hoeft natuurlijk niet heel erg ver. Volgens mij gaat dat zo. En dat heeft ermee te maken omdat natuurlijk hier natuurlijk de keuken komt, hier de douche en hier de tijdelijke cel. Want meer is dan ook wel niet nodig. Ja, een boiler lijkt me hier ook wel om ergens neer te zetten, gewoon hier in het midden. Heeft hij natuurlijk wel stroom nodig. En wat water. Oké, gaan we gelijk eventjes de muur alvast neerklempen. En eens even zien. Hop. Waar de deuren natuurlijk komen, daar hoef ik natuurlijk geen muren neer te plaatsen, want dat zal wel weer een beetje geld kosten. Oké, volgens mij heb ik nu overal ergens wel wat getekend. De blauwdrukken hier mogen natuurlijk wel alvast weer weg, want we hebben dat allemaal alvast weer gedaan. En dan wanneer we stroom hebben, dan kunnen we gelijk even alles aansluiten. Dus dan mag dit wel eerst wat meer prioriteit hebben. Oké, dan ga ik ook gewoon alvast even de deuren hier neerzetten. Hier een personeelsdeur, hier een. Hier. Hier natuurlijk ook één. Even zien. Hier mogen natuurlijk wel gevangenisdeuren in. De grote. Die van de kleine dingen te zijn. Zo, ik zie wat er weer ligt. Nou,
De eerste gevangenen komen al bijna aan. Dat is niet echt goed, want we hebben nog niet alles. Sommigen zijn woedend. Ja, een personeelsruimte lijkt me ook wel verstandig. Even zien. Eerst even de duikcel lijkt me wel verstandig. Hoppakee, stroom is er. Hey, we kunnen wat zien eindelijk. Dat gaat toch helemaal goed passen ook nog. Die komen al van die dingen. Oh ja, de gevangenen zijn er. Ik kon even op van die douchekop installeren. Weg ermee zo. Oké. In de tijdelijke cel mogen wel wat stapelbedden. Ja, eerst wat bankjes neerzetten. Zet hier beneden wel gewoon neer. De rest gewoon wat van die stapelbedden. Oké, wat telefoonhokjes mogen ook wel zitten. En wat nog meer? Is er nog iets meer nodig? Ja, een radiator lijkt me ook wel. Tandelderm hier. Ik heb hier ook gewoon alvast een aantal neer. Oké, even zien. Oké, wat van die tafels en stoelen hier neerplempen. Ja, wat tafels eigenlijk. Oké. Oké, dan voor de rest gewoon nog wat tafels en banken neerzetten. Misschien loopt het een beetje goed zo. Nope. Verdikke.
Oké, eens even zien. Wat is er allemaal meer nog? Nou, iets in de keuken lijkt me ook wel verstandig. Ook nog eens op de prullenbak neerzetten. Want van deze koelkast lijkt me ook wel verstandig. Oké, top. Gewoon helemaal doorlopen dit ding. Gaat wel betekenen dat we ongeveer nog wel wat meer boilers nodig gaan hebben, dus ik zet er hier ook gewoon nog eentje neer. Oké, dan komen er natuurlijk ook van die boilers neer te staan. Oké, behalve ik ga nu deze aflevering afsluiten. De volgende aflevering ga ik gewoon hier weer verder. Dus ik hoop dat je het leuk vond. Geef een like en een knal. En dan zie ik hem weer. Later.